Hij belibbe een joen vol mooi contrasten. Sebastian Reitsma van de Westhoek. Hij valt op het ijs maar de Ice Speedway, maar wint later alsnog de finale. Is het dus omschroeven wat dit mooi doet? Nee, het is net omschroeven. Dat zou het een heel soort. Dat zou het echt een soort, ja. Het betekent me echt een soort, deze beker. Kom maar naast staan. De 18-jarige Sebastian is hik en toin in de motorsport. Zijn huid die jarenlang mooi en nou neemt hij die leefde oer. Nou, dat je zo volle grip hebt op zijn motor en dat je zo hard een bocht in kunnen komen en dat zonder rem. Maar die kick, dat is echt moeilijk uit te lezen. En dan het vaststellen aan het publiek. De Ice Speedway begint. Het moment van het dier. En dus nemen de zenuwen ta. Ja, maar de training begon al aardig te komen. De shirt is net niks natuurlijk. Nou, je dan in één keer staan en je moet in één keer presteren, ja, dat is wel helemaal lastig, ja. Maar er is er nog een mooi thuisgevoel. Of, nou ja, thuisgevoel. Leon Kramer is hik en tuin in een Olde Holpeer, maar wennet nou een peer hier in Zweden. Hij vindt het mooi om waarom te wezen. Veel familie en vrienden en kennissen. En gewoon een hele mooie lange baan. 16 rieders uit binnen- en buitenland. Elke rieder moet 4 races rijden, oftewel een heat. Wat de meeste punten helpt, mooi naar de finale. Kramer liet hem zien. De 21-jarige helpt de finale. Hij houdt van de sport. Gaat hard, adrenaline kick. Reitsma is ook in vorm. Hij wint zijn eerste wedstrijd en kwalificeert hem voor de finale. Al ging er dus in de heat nog wel onderuit. Ja, ik wil te volle. Ik wil die heat echt graag winnen. Ja, dan ga je over je limiet rijden, ja, dan ga je onderuit. Dan de finale. 4 man. Mooi weer. Een valpartij. De Zweed Björklin baalt en we disqualificeren. Finale mat op een ei. Daar bloeien 3 man oer. Kramer, Reitsma en de Noor Sartre. En ja, Reitsma wint dus. Ik voel me hartstikke geweldig. Vorig jaar net lukt en dit jaar pak ik gewoon een geweldig gevoel. Kramer wordt tweede en dus ten beide Friesen op het podium. Reitsma, Sil de Jong, neer weer vergeten. Aan het begin was eigenlijk best wel slecht. Ik kon net het ritme vinden. Ja, en dan het laatste momentje en dan haal je hem gewoon. Ja, dat is gewoon machtig mooi. En nou de prijs won dus. Feestje vieren? Er komt wel een feestje vanavond, ja.